Rieven stapt uit op het station van Singen in het zuiden van Duitsland. Daar probeert hij de grens met het neutrale Zwitserland te vinden. Wie Zwitserland bereikt, is vrij. Hij komt heel dichtbij. We proberen zijn nachtelijke tocht te reconstrueren. Zonder kompas of kaart gaat Larive in zijn eentje de duisternis in. We moeten die kant op. Zo, ja. Dus. Maar dan kunnen we beter het bochtje zo lopen. Pak hem daar op. Ja? Dus we moeten naar die hoek toe. Dan navigeren we vanuit die hoek iets meer naar het zuiden. Oké. Okay. Wil je sprits? Ik ben er nog niet aan toe. Oké. Okay. Ja, dat is doodeng, man. Bij elke boom kan er een Duitser staan. Ja. Jij loopt, vind ik, te veel in het veld. Meer in die rand blijven. Dekking zoeken. Moet die man zich alleen gevoeld hebben, Jan? Ja. Ja, volgens mij is dit gewoon een deur die open kan. Piet-Jan, dit pad heeft een goede route. Dit heeft een goede richting. Ja, maar die gaat helemaal verkeerd, man. Ja, hij gaat... Ik geef toe, hij gaat te veel naar links. Deze kant. Die kant moeten we op. Okay. 100%. Wat een herrie, hè, die ding. Jezus, we worden verraaien door de knijpkatten. Ja. En inmiddels, blaren in de schoenen. Bloed achter je ogen. Doodmoe. 2,5 dag onderweg al. Ja, man. Heb je nog een sprits, Pieter-Jan? We lopen al zo lang. Nee, we moeten zuinig zijn met de spritsen, Jort. Maar ik krijg dus geen sprits. Natuurlijk krijg je een sprits. Daar toont zich de ware broederschap. Uit oma's koektrommel. Zullen we hier het bos in gaan? Nee, zeker niet. We moeten een route hebben. Ja, misschien hadden we toch dat pad even, moeten even hebben. Daar in de gaten houden. Daar is het westen, hè? We zien dat pad nou niet gewoon moeten hebben. Dat loopt zo door. Oké, dus de maan staat nu in het zuiden, Jort. Ja. De maan staat in het zuiden. Ja, als we nu geen pad naar links krijgen, dan moeten we echt terug naar dat hoofdpad. Ja, precies. Dat zal hij ook wel vaak gedaan hebben. Weer teruggaan omdat het niet goed was. Ja. Gaan wij nu de gok nemen dat we dieper het land ingaan? Of? Of zeggen we, want we weten dat we moeten daar zijn. Volgens mij moet je consequent zijn. We weten dat we eigenlijk meer die kant op moeten. Ja. Dat kan nog niet. Dus we gaan eerst nog rechtdoor en dan steken we gewoon... Er komt vast een pad wat haaks op dit pad. Hoeveel tijd geven we dat? Want misschien staat er een grenspost. Nou, zeker een half uur. Kom. Ik ben weer te serviel. Ik volg je. Natuurlijk. Die senioriteit. Mm-hmm. Vanzelfsprekend. Ja, dat is precies de verkeerde kant op. Ja. Dit gaat zuidoost. We moeten meer naar zuidwest nu. De zon is daar ondergaan. Ja. Dan is daar noord. Nou, okay, ik loop even op de as. Nee. Daar is noord, ja. En daar is oost. Daar is zuid. Nu ga ik te ver. Daar is zuid. Die kant moeten we op. Kom. Deze kant op. Ja, ik denk dat het toch... Serieus, kom. Ik zie geen pad. Het heeft geen zin om het... Ik ga dit even doorzetten nu. We gaan deze kant op. Ik weet dat je van kamperen houdt. Het is niet mijn specialiteit. Pieter-Jan, je gaat vol het bos in nu, hè? Wat zal Hans Larive blij zijn geweest dat hij in zijn eentje was, zeg. En niet met zo. Jou. Jongen. Navigeren door een donker bos. Het blijkt best ingewikkeld te zijn. Dan heeft hij een dag en een nacht gelopen, Jort. Ja, en dan komt hij echt tot de conclusie dat hij lost is. Dat hij de verkeerde kant uitgaan is. Ja. Wat een teleurstelling.